keuze om voor een agent te kiezen als je ziet wat de agent uitstraalt en wat ze de laatste jaren bereikt hebben, dan wil je als beginnende coach toch met ambitie daar ook deel uit van maken. Ze hebben een fantastisch publiek achter zich. De accommodatie op zich spreekt voor zich. Als je daar passeert, dan denk je en droomt je toch wel een keer weg van wat zou het zijn als je daar hoofdtrainer zou kunnen worden. En nu ben ik hier pas toegekomen op het trainingscenter. En ja, mijn mond valt eigenlijk ook al open met de mogelijkheden die ze hebben. De 12e man kan heel belangrijk zijn soms als het stadion een klein beetje davert. Dan gebeuren er soms dingen die in het voordeel van de ploeg is. En, match per match zeggen, maar toch proberen een dusdanige comeback te realiseren dat we misschien toch nog onverwachts ergens bij geraken.